De eerste dagen van de kunstbeurs TEFAF met de VIP-opening en ook de goedkoopste en de duurste Picasso. Ja, het is altijd toch een beetje spannend, dan bedenk je een concept, jaren over gediscussieerd, maar ja, hoe pakt het dan in de praktijk uit? Hè? Dat weet je met de tevoren niet. Voor jaren hebben onze boardmembers nagedacht van wat moeten we doen met de opening. De reden daarvoor is dat zowel de handelaren zelf als de collectioneurs hebben gezegd die opening is fantastisch, hartstikke goed, daar zijn we heel blij om, maar het wordt wel heel erg druk. En we hadden natuurlijk 10.000 mensen, dat is veel. Dus we hebben gewoon gedacht, oké, we hebben stoute schoenen aangetrokken. We gaan de opening splitsen in 2 dagen. Zodat er wat meer ruimte en tijd is voor de handelaren om met hun klanten te spreken. Ik vind het wel een hele goede verandering eigenlijk. Want anders stond hier iedereen altijd te wachten tot de hapjes doorkwamen. En nu kun je gewoon kijken wat er aan de muur hangt. En daar gaat het toch eigenlijk om. Want mensen die hier die stands hebben, die maken toch enorme onkosten om het werk te tonen. En ik vind toch wel van belang dat het dan ook op waarde geschat wordt en dat we hier niet staan voor de etentjes die er zijn en een glas champagne. Hè? Dus ik vind het wel heel goed gedaan. Ik ben er heel blij mee dat het zo is. I think the preview with less people is fantastic. You know, it's nice to have people come to Maastricht, to TEFAF, to appreciate what we bring here, not just to shovel food down their mouths. So I think this is a big improvement and I'm very happy. Wij zullen een enquête uitsturen naar al onze handelaren om precies te vragen van oké, wat werkt er wel en wat werkt er niet. En dan zullen we de veranderingen overwegen en meenemen voor het concept volgend jaar. Maar so far, touch wood, ik denk dat iedereen tevreden is. Het nieuwe concept met een andere preview en met minder mensen, dan denk ik dat is voor jullie wat makkelijker waarschijnlijk. Ja, voorheen was het aantal wat groter en nu zijn het ongeveer 5000 gasten vanavond, verwachten we op vanmiddag en vanavond. En dat maakt in ieder geval dat er meer ruimte is op de vloer en dat mensen aangenamer kunnen genieten van de kunst en ook een klein beetje van het eten. Ik zie nu ook minder of helemaal niet eigenlijk wat je in het verleden wel had. Als je nu eenmaal 10.000 mensen had, dan kwam daar een bediende met een hele plateau met mooie gerechten en dan was er zo'n soort stormloopje. Nu gaat het allemaal wat soepeler, hè? Nou, we hebben TEFAF heeft zelf aangegeven naar een ander concept te willen. En dat andere concept is, in plaats van een walking dinner, is het een cocktailparty waar bites en fingerfood is. Ja. En daar is wel een grote hoeveelheid van. Maar mensen kunnen gewoon in 2 hapjes of 1 hapje met gewoon een prikker of met een glaasje in 1 keer het gerecht nuttigen. Waardoor je uiteindelijk ook inderdaad een veel overzichtelijke omgeving houdt. De mensen in de stand kunnen met de mensen praten. Je kunt nog eens even zeggen waar het vandaan komt, hoe het eigenlijk precies zit met zijn kunstwerk. En anders was het dringen. Dus ik denk dat de standhouders er ook heel blij mee zijn. Ik heb met heel veel handelaren gesproken die me verteld dat het goed verkocht is. Dat is heel erg fijn. As far as we're concerned, this year they bought more today than they have in past years. And that's why you are here.
that's what we come for. You know, we don't always get what we come for. But this year, the people did come in and spend money, which is encouraging, because I wasn't sure. You're never sure until it happens. But Maastricht, we love Maastricht. We love the town, we love the atmosphere, and we like the professionalism of this fair, which you do not find in any other fair that I've been to. And now for 10 more years. Well, I'm not sure I'll be here 10 years, because I'm getting older, but I will if I can. We saw already quite some Picassos here at the fair. Wonderful. This is maybe a very special one because Yes, of course. He was only 14 years old when he painted this, and you can see the genius of the genius and very, very early age, because that is unbelievable. Somebody could paint this at the age of 14 years, and it has a wonderful technique. And the size is small, but it's extraordinary. It's a little masterpiece for me. Yeah, it's very detailed. Yes, absolutely. You can see the whites here and the shadows in the figure of the barber man, and it really is fantastic. When he was 12 years old, he asked his father, and he said, "Father, please, I don't want to study anymore. Just I want to paint. I want to be an artist." And his father said, "Okay, I think you are a genius. You can do it." Oh. Yes, and I think when he made everything that he can do in the classical technique, he thought, okay, what can I do now? And at the age of 20 years, he started with the blue style, you know, yeah. And he painted the portraits of himself, and he created unbelievable. I think he was the creator of the modern art. And at what price level we have to think? About 1.5 million euros. This is a complete different Picasso than we saw the small one when he was 14. This one is from, well, not the late period, not the latest. It was painted in 1965. It was first exhibited at the Grand Palais in Paris, homage to Pablo Picasso in 1967. He was very conscious of classical artists as well as living artists. He was particularly jealous of Henri Matisse. It was his big rival. But he would go back into the 19th century or the 17th or the 18th century and recreate, like Déjeuner sur l'herbe, for example. He did a series, Déjeuner sur l'herbe, influenced by Manet. Edouard Manet was the first one who did it, and his great painting is in the Musée d'Orsay in Paris. And Pablo did his own version of that. And his versions of that cost a fortune today. So here he's done Les Dormeurs, which again is a 19th century original image, with him and his wife Jacqueline in that style. Yeah. So that's what he did. And now, of course, the market's going crazy on Picassos. And at auction in London last night, the auction prices are more than double what we're asking. They sold a Picasso painting from 1932, but a sketchy painting, for £37 million plus commission, which is over $60 million. And all we're asking for this masterpiece is $35 million, which doesn't make sense. You must say to yourself, well, why are they being so stupid asking this price? That's the price we put on it before TFAF, and we will keep that price. We will honor that price as long as we're here. And for how many years you have it by yourself? Well, more than 25. Unbelievable. Yes. The paintings, we love the paintings, because every painting in our stand
which this year we have, I think, 82 hanging on the walls and 20 in the cupboard, so we have 100. They're all purchased by us. We own them all. And we don't buy anything unless we love it. And we tell our customers not to buy anything unless they love it. Yeah. But what is more important to me than the paintings is that the people that we meet who acquire the paintings, they become our extended family and our friends.